Hoi en welkom bij Laura Leest. Ik lees je de mooiste, spannendste, meest mysterieuze verhalen voor uit mijn boek. Je kunt naar me luisteren via het Fortical Features Spotify kanaal en je kunt me zien voorlezen op ons YouTube kanaal. En vandaag lezen we Het herdersmeisje en de witte wieven. Het was de laatste zomerdag in een afgelegen dorp. Ergens aan de rand van de uitgestrekte heidevelden, waar moerassige stukken en drassig veen op de loer lagen. De zon stond laag en kleurde de lucht oranje, terwijl de eerste nevel al boven de grond zweefde. De mensen die er woonden leken op hun hoede. Ze vreesden de witte wieven, over wie men vertelde dat ze in mistige avonden verschenen om onvoorzichtige reizigers de duisternis in mee te nemen. Er gingen talloze verhalen rond. Mannen die fluisterende stemmen zouden hebben gevolgd tot in het moeras, waar niemand ze ooit nog zag. En vissers die bij het ochtendgloren mysterieuze schaduwen bij het riet hebben zien glijden. De meeste bewoners namen daarom het zekere voor het onzekere en meden de verlaten paden zodra de schemer viel. In een van de bescheiden huisjes aan de rand van het dorp woonde een herdersmeisje met de naam Anke. Anke stond in het dorp bekend als een goed en vrolijk meisje. Waar anderen in de Noorderwijk vaak stuurs en wantrouwend waren, lachte zij snel en hield ze van de rust op de heide, waar ze voor haar schapen en voor haar familie zorgde. Ze dreef ze er iedere ochtend naartoe en bracht ze 's avonds weer veilig terug. Maar rond het dorp hing altijd die dreigende sfeer. Vaak en zeker ook in de avonden wanneer de nevel opstak. Er ging bijna geen dag voorbij of iemand fluisterde wel iets over de witte wieven. Soms hoorde Anke de dorpelingen. Nog nooit is iemand met goede bedoelingen die hen tegenkwam teruggekeerd, zeiden ze dan, met trillende stem alsof ze het zelf hadden gezien. Er gingen talloze verhalen rond in het dorp. Mannen die een zachte zang volgden in de nacht en nooit meer werden gezien. Of reizigers die in de vroege ochtend gevonden werden, verzonken in het drassige veen. Toch had niemand ooit een duidelijk of direct bewijs. Het bleef bij vage getuigenissen of sieraden die midden in het moeras gevonden werden. Anke die geloofde dat er misschien wel iets vreemds kon zijn, maar of het nou ook echt zo duister was, dat durfde ze te betwijfelen. Als kind al was ze nieuwsgierig en wilde ze de wereld zelf ontdekken. Haar ouders hadden haar van jongs af aan gewaarschuwd. Raak niet verzeild in de avondmist, Anke, want er dwalen geesten rond. Anke knikte dan altijd braaf en dacht, als je maar eerlijk bent en niets kwaad doet, dan laten die geesten je toch zeker wel met rust. Op een avond, laat in de zomer, was Anke met haar schapen de heide opgegaan. De dag was prachtig begonnen. Een heldere lucht en een zachte zon. Ze had de schapen een heel eind laten grazen, verder dan anders. En de tijd ging ongemerkt sneller dan verwacht. Tegen zonsondergang merkte ze dat de hemel langzaam rood kleurde. Ze besloot meteen de kudde naar huis te drijven. Maar de schapen zaten verspreid tussen de heidestruiken. En het duurde even voor ze allemaal verzameld waren. De zon was inmiddels onder. En de lucht werd grijsgroen. Aanvankelijk kwam Anke nog vlot vooruit. Maar op een gegeven moment zag ze hoe de schemer overging in een bleke, kille nevel. De temperatuur zakte razendsnel. De schapen kwamen dicht bij elkaar en blaatten. Anke probeerde zo kalm mogelijk door te lopen, maar de weg was onduidelijk. En ze zag nog maar een paar passen voor zich. Het was alsof de wereld om haar heen in doeken van mist werd gewikkeld. Ze meende iets in de verte te zien. Schimmen. Hooguit vage omtrekken van figuren die leken te zweven. Eerst dacht ze dat ze het zich verbeeldde, maar de schimmen bewogen echt. Haar hart klopte in haar keel. Ze herinnerde zich de waarschuwingen van de dorpsbewoners. Dit zouden wel eens de witte wieven kunnen zijn. Maar waarom voelde ze dan niet alleen angst, maar ook iets van fascinatie? Ze bleef staan, want ze wist eventjes niet meer wat te doen.
Ze was bang. Maar ze was ook nieuwsgierig. Hoe dichterbij de mist kwam, hoe meer de schimmen vorm kregen. Anke zag een soort sluiers, of misschien fijne gewaden die zich vervlochten met de nevel. Ze hoorde geen duidelijk geluid, hoogstens een zacht gefluister dat over het gras scheurde. Op dat moment wilde ze het liefste wegrennen, maar ze wist niet eens waar naartoe. De weg was verdwenen in al dat wit. Toen ze opkeek, zag ze dat een van de schimmen een hand uit leek te steken, alsof ze haar wenkte. Anke's schapen begonnen nerveus te drentelen, maar niet te vluchten. Iets in de beweging van de schim was kalm, niet bedreigend. Hoe onwerkelijk het ook klinkt, Anke voelde de aandrang om er naartoe te lopen. Ze nam schoorvoetend een paar stappen, haar benen bibberend van angst. De figuur wees naar links, in de richting die voor Anke volkomen in mist was gehuld. Toch vertrouwde ze er, voor een paar tellen, op dat dit wezen haar niet wilde laten verdwalen in het moeras. Anke pakte haar voorste schaap aan de lijn en liet zich leiden door die subtiele gebaren. Onderweg meende ze flarden van iets te horen, als een ijle vrouwenstem. Ze verstond geen woorden, maar het klonk niet streng of gemeen. Er zat een bepaalde zachtheid in, zoals de wind die zachtjes door riet blaast. Na een paar minuten van aarzelend lopen brak Anke door de dichte gevel heen en zag ze, als in een wonder, de rand van de heide opdoemen. En daarachter lag een deel van het pad dat ze herkende. Ze was alweer bijna bij haar eigen dorpsterrein. Ze draaide zich om de schimmen te bedanken, maar de witte gestalten waren alweer weg, opgelost in de sluier van mist. Toch ademde ze diep en zei ze zacht, alsof ze wist dat de schimmen haar toch konden horen: "Dank jullie wel. Jullie hebben mij gered." Anke bereikte uiteindelijk haar huis. Haar moeder stond haar op te wachten met een angstige frons. "Kind, waar bleef je? Het is al zo laat." Ankes vader zat binnen bij een schamel kaarslicht. Ze vertelde wat ze had meegemaakt in alle geuren en kleuren. Hoe de mist opkwam, hoe ze verdwaalde en hoe de witte schimmen haar de weg wezen. Haar moeder keek haar vol ontzetting aan. "Maar Anke, je kunt toch niet menen dat die witte wieven je hebben geholpen? Het zijn geesten die mensen naar het veen lokken. Ze nemen levens, ze redden je niet." Haar ogen schoten bezorgd heen en weer. En haar vader bromde: "Ach, meisje, je was zeker in paniek. Je hebt de weg zelf teruggevonden. Vermoeidheid en angst doen je dingen zien." Anke voelde een teleurstelling in haar borstkas groeien. Ze wist wat ze had gezien. Het was helder en vreemd genoeg realistisch genoeg om niet zomaar een verzinsel te zijn. Ze slikte haar gevoelens weg. Binnen het dorp werd al jarenlang verteld dat de witte wieven gevaarlijk waren en kwaadaardig. Wie zou haar nou geloven als ze het tegendeel zou beweren? Die nacht kroop ze in haar bed en staarde ze naar het kleine raam, waar de maan 2 bleke strepen doorheen wierp. Ze sloot haar ogen en zag in haar gedachten opnieuw de subtiele, zwevende bewegingen van de witte gestalte. De volgende ochtend kwam haar moeder naar haar toe. "Anke, we hebben besloten om extra wol en kaas te verkopen op de markt in het dorp hiernaast. We kunnen goed wat geld gebruiken. Kun jij erheen? Met de ezel en wat spullen?" Anke die knikte. Ze vond het spannend om naar een ander dorp te gaan, want ze kwam er niet vaak. Misschien was de markt druk, maar dan kon ze wel goede zaken doen. Ze laadde de wagen met dikke kazen, enkele bundels wol en een paar zelfgemaakte sjaals. Haar moeder gaf er nog een flinke hond brood mee voor onderweg. "Verkoop alles voor een goede prijs," zei ze. "En zorg dat je voor het donker terug bent." Anke glimlachte en beloofde het. En zo ging ze op pad. Het was een heldere dag met slechts een paar stapelwolken in de lucht. En de zon die voelde warm aan. Anke genoot van de wijdse omgeving. De geur van de heide die in bloei stond. Haar ezel sjokte gemoedelijk over het zandpad, af en toe balkend. Aangekomen in het dorp was de markt al in volle gang. Anke vroeg een plekje aan bij de rand van het marktplein en stal haar producten uit.
De kazen waren vers en geurden heerlijk. De wol was netjes gesponnen en de sjaals zagen er robuust uit. Tot haar blijdschap was er meteen belangstelling. Vrouwen wilden weten hoe de kazen smaakten. Een paar mannen waren geïnteresseerd in de wol. Anke verkocht het ene naar het andere product. En voor ze het wist, was de helft al weg. Terwijl ze bezig was met de verkoop, stonden een paar mannen op enige afstand toe te kijken. Ze droegen rafelige kleding en spraken elkaar met gedempte stemmen toe. Een van hen wees naar Ankes kraam. Hij merkte op dat de klanten haar behoorlijk wat munten gaven. Ze zagen de volle beurs die Anke voorzichtig in haar tas stopte. De mannen knikten naar elkaar en deden alsof ze verder niets zagen. Anke had geen idee dat iemand haar in de gaten hield. Ze was opgewekt, want aan het einde van de markt was ze bijna alles kwijt. Ze had nu een leren buidel met klinkende munten. Genoeg om een flinke tijd van rond te komen. De zon die begon al te zakken. Ik moet opschieten, dacht ze. Moeder zei voor het donker terug. Maar dat gaat nu al krap worden. De 3 mannen die Anke bespied hadden, zaten wat verderop in de schaduw van de kerk. Ze is alleen, zei een van hen. Een dom boerenmeisje met een volle beurs. We hoeven alleen maar te wachten tot ze wat verder is, de hei op. Geen hond die ons daar ziet. Ze stonden op, deden alsof ze vertrokken uit het dorp en hielden ondertussen Anke goed in de gaten. Toen ze zagen dat ze haar kraam afbrak en de ezel aanspande, liepen ze traag in dezelfde richting. Anke zelf merkte niets. Ze was in haar hoofd nog bezig met het tellen van de muntstukken. Ze was trots op haar verdiende geld. En samen met haar ezel sjokte ze het zandpad op, de glooiende heide tegemoet. De lucht was helder, maar er was al lichte nevel zichtbaar in de verte, daar waar het moeras begon. Anke slaakte een zucht. Hopelijk zijn we snel thuis, mompelde ze. Moeder zal ongerust zijn als het donker is. Ze dacht dat het nog net zou lukken, tenzij de nevel roet in het eten zou gooien. Maar al snel hoorde ze achter zich zachte voetstappen. In eerste instantie lette ze er niet op. Misschien waren het andere reizigers die toevallig dezelfde kant op gingen. Maar na een paar minuten drong het tot haar door dat de voetstappen steeds dichterbij kwamen, terwijl ze niet heel erg snel liep. Een koud gevoel bekroop haar. Wat nou als... Ze waagde toch maar een blik over haar schouder. In de verte zag ze 3 silhouetten. Ze leken niet vriendschappelijk en hun lange pas bezorgde haar kippenvel. Toen zag ze dat de mannen tegen elkaar fluisterden en ze begon bang te worden. Waarom volgden ze haar zo opzichtig? Anke spoorde haar ezel Bram aan om sneller te lopen. Ze bleef in de verte de paadjes in de gaten houden, maar het was vooral uitgestrekte heide. De kans dat ze zich ergens kon verstoppen was klein. Er waren nauwelijks bosjes en de grond was hobbelig. Naarmate de zon dieper zakte, werd de sfeer beklemmender. Ook de mannen versnelden hun pas. De stilte van de hei werd onderbroken door gemompel en het af en toe balken van een ezel. Anke voelde haar hart bonzen in haar keel. Ze dacht terug aan de verhalen van mensen die beroofd werden op eenzame wegen. Ze wist niet hoe ze de mannen kon afleiden of kon afschudden. Na een minuut of 10, toen de schemer zo wat inviel, hoorde ze dat de mannen haar nariepen. Hé meisje, wacht eens even! We willen je iets vragen! De toon in hun stem was niet vriendelijk, nee, die was dwingend. Anke deed alsof ze niet hoorde en liep sneller. Maar de ezel was moe en kon niet langer volhouden in draf met een karretje erachter. De mannen haalden haar in, stapten voor haar uit en dwongen haar te stoppen. Zo, zei een van de mannen. Een laat tijdstip om hier alleen rond te dwalen. Anke klemde haar handen om de teugels, niet wetend hoe te reageren. Ik moet naar huis, zei ze. Mijn ouders wachten op me. Ja, dat geloof ik best, bromde de man. Maar wij zagen wat een mooie handel je hebt gedaan. Zeker een flinke opbrengst. Hij stak zijn hand uit en tikte op het leren tasje bij Ankes heup. Dat is mijn familiegeld, begon Anke, maar de man die onderbrak haar.
We willen alleen een stukje van de taart, snap je? Je kunt beter niet tegen draads doen. Zijn stem was nu laag en nog dreigender. Zijn handlangers zetten een stap dichterbij, alsof ze elk moment het tasje konden grijpen. Anke's adem stokte. Ze voelde dat er geen uitweg was. Toch ademde ze diep in en maakte ze een plotselinge beweging. Ze klapte met de zweep zachtjes tegen haar ezel en sprong vooruit. De ezel balkte van schrik en rende ineens in draf weg, het karretje wiebelend achter zich aan. De mannen die schreeuwden: "Hé, pak haar!" En ze stormden achter haar aan. Een wilde achtervolging begon. De ezel holde zo hard hij kon, maar hij was niet zo snel. En het pad ging over een hobbelig terrein waar het karretje telkens dreigde om te kieperen. De mannen renden vol adrenaline dicht achter Anke. Hun stemmen klonken rauw en als niet veel goeds. Anke zag dat de nevel aan de horizon dichterbij kwam, alsof er een wolk neerdaalde die de heide insloot. De zon was bijna verdwenen en de eerste sterren glinsterden hoog boven haar. Ze voelde paniek opkomen. Haar benen trilden, maar ze probeerde zichzelf moed in te spreken. Niet opgeven, niet stoppen. Na enkele minuten werd de grond natter. De rand van het moeras kwam in zicht. Hoge pollen gras en donkere plasjes water lagen verspreid. Haar ezel brieste onzeker en het karretje haperde. Anke besloot dat ze beter kon stoppen. De ezel moest losmaken en zelf verder moest rennen. Ze wist niet waarheen, maar beter dan in de klem zitten met het karretje. Ze trok aan de teugels, sprong eraf en maakte het tuig los. De mannen waren nu vlakbij. Ze hoorden hun voetstappen, hun hijgende adem. Voor haar rees een witte muur van mist op. Het leek doder op te doemen dan ooit. In een fractie van een seconde dacht Anke: "Witte wieven, help me alsjeblieft." Toen zetten ze het op een lopen. De mannen, hun ogen glanzend van opwinding, braken door de schemer heen en stormden achter haar aan. Ze slaakte kreten: "Stop! Blijf staan! Dan doen we je niets!" Maar Anke geloofde er niets van. De mist slokte haar op. Met iedere stap voelde ze de kou doordringen tot in haar botten. Het werd zo dicht dat ze nauwelijks nog iets zag. Ze hoorde enkel haar eigen adem en het klotsen van haar voeten in het natte veen. Waar zou dit heen gaan? Ze kende het moeras nauwelijks, wist enkel dat je er kon wegzakken in onbetrouwbare modder. Maar toen klonk er een ander geluid. Een hoog, ijl gefluister. Anders dan bij haar eerste ontmoeting. Er zaten lage tonen in. Bijna een gekrijs. Anke stopte abrupt, keek om en zag tot haar ontsteltenis nieuwe schimmen in het wit. Geen vredige gewaden die zachtjes om haar heen dwaalden, maar lange, verwrongen gestalten met klauwachtige vingers, sissend en grommend. Hun ogen gloeiden. Niet fel, maar als een bleek, dof licht diep in hun kassen. De mannen die Anke achtervolgden, zagen deze figuren ook. Ze gingen van een agressieve jacht over in pure verwarring. Anke voelde een rilling over haar rug lopen. Zijn dit diezelfde witte wieven? Of zijn het andere? In plaats van de rustige, behulpzame verschijningen waren deze juist beangstigend, met scherpe tanden zichtbaar in hun halfopen monden. De nevel om hun heen leek te wervelen en er klonk een snerpend gefluister, als een wind die door kale takken blaast. De mannen keken elkaar aan, in paniek, niet wetend of ze moesten wegrennen of zich moesten verstoppen. Net toen de grootste van hen zich omdraaide, slopen 2 van die witte wezens dichterbij. Ze bewogen razendsnel, alsof ze geen vaste grond nodig hadden. Anke zag hoe de klauwen naar hem uithaalden en hij met een gesmoorde geel achterover viel in de moerasgrond. Zonder er verder bij na te denken, draaide Anke zich om en spurtte ze weg. Ze wilde niet blijven staan om te zien wat er zou gaan gebeuren. De mist werd nog dichter en trok een deken over de plek alsof de wereld werd afgeschermd. Ze hoorde vage kreten van de mannen. En dan niets meer. Niets dan stilte
en een dof suizen van de wind. Anke's hart bonkte in haar keel. Ze had het geld nog bij zich, stevig tegen haar borst geklemd. Maar daar dacht ze op dit moment nauwelijks aan. Alles wat ze wilde was wegkomen van deze gruwelijke plek. Ze hebben me gered, ging het door haar heen. Maar wat zijn het dan precies? Ze rende door het moerasachtige terrein, vechtend tegen de dichte nevel. Toen brak ze onverwachts door een gordijn van mist heen en zag ze in de verte een zwak licht. Een lantaarn die aan de rand van het dorp hing. Ze zakte bijna door haar knieën van opluchting, want ze was op bekend terrein. Eenmaal aan de rand van het dorp wierp ze een snelle blik achterom en zag ze hoe de nevel muurvast in de verte bleef hangen, als een gesloten deur. Er was geen enkel teken van de mannen en ook geen teken van haar ezel. Ze hoopte dat hij op eigen houtje naar huis zou komen. Ze rende naar huis. De deur ging open en haar vader en moeder stormden naar buiten. Lieve hemel, waar was je zo laat? We maakten ons zorgen. Anke liet de geldbuidel op tafel vallen en zakte in een stoel. Met schokkende ademhalingen deed ze haar verhaal. Van de verkoop op de markt, de mannen die haar hadden achtervolgd en de verschrikkelijke wezens in de nevel. Haar ouders grepen haar vast. Dit klinken als heel andere wezens dan uit je eerdere verhaal. Wat je nu beschrijft klinkt veel duisterder. En Anke knikte, stamelend. Ik weet het niet. Er zijn kennelijk meerdere kanten aan dit mysterie. Of misschien zijn er gewoon verschillende geesten? De volgende ochtend ging het verhaal rond als een lopend vuurtje. Ankes moeder had het in een opwelling aan de buurvrouw verteld. En voor ze het wist, wisten 3 anderen er ook al van. De algemene stemming was een van angst. Wist je dat ze klauwen en lichtgevende ogen hebben? Riep de een. Ze verslinden hun prooi, fluisterde een ander. Er klonk gemompel over dat de mannen die Anke hadden aangevallen misschien nooit meer zouden terugkeren. Men zag daarin iets van rechtvaardigheid. Criminelen die hun verdiende loon kregen. Anke kon niets definitief zeggen over wat ze had meegemaakt. Ze wist alleen dat de witte wieven in 2 gedaanten haar leven hadden bepaald. De ene kant beschermde haar, de andere kant beschermde haar ook, maar op een veel gruwelijkere wijze. Het leek een waarschuwing te zijn van hoe goed en kwaad soms in één en dezelfde wereld bestaan. Op een avond, toen de zon rood onderging en een zachte nevel boven de velden hing, stond Anke aan de rand van de heide. Er hing die typische geur weer van vochtige aarde. In de verte meende ze iets wits te zien bewegen. Ze sperde haar ogen open. Het bewoog anders dan normale mist. Ze overwoog om erheen te lopen, maar haar benen wilden niet. Een lichte angst hield haar tegen. Toch boog ze even haar hoofd en fluisterde ze: "Dank jullie wel, voor toen." Haar woorden verdwenen in een zachte bries. Even leek het of ze een stem hoorde, een verre echo. Maar ze weet het niet zeker. Het raadsel van de witte wieven zou Anke altijd bijblijven. Ze wist uit eigen ervaring dat deze verschijningen niet eenduidig waren. Soms redden ze een onschuldig meisje en soms bestraften ze met scherpe klauwen degene met kwade bedoelingen. Of het een en dezelfde soort was, kon niemand haar vertellen. En misschien, dacht Anke, hoorde het mysterie juist bij hun bestaan. Net als de mist die in de nacht komt en in de ochtend weer verdwijnt. En dat was de legende van de witte wieven. Wat vond je van het verhaal? Laat het ons vooral even weten. Tot volgende keer!